Ik ben wel zelf Gerda, maar ik wist niet van social media Gerda. Geen idee wie de typische Gerda is. Ik word regelmatig getagd als er weer eens zo'n berichtje voorbij komt. En hoe gaat dat ding aan? Ik kom wel uit de Achterhoek, hè, en ik ben blond. Hoe doen we dat? Oh, ik moet wel mijn bril op eigenlijk dan. Ik krijg hem niet geopend. Mijn wc-papier was bijna op, dus ik ging nieuwe halen. Hoor ik achter mij in de rij bij de kassa iemand fluisteren. Och, daar heb je weer zo'n hamsteraar. Het is maar één pak, Gerda. Ik zou niet zeggen van, och, daar heb je weer zo'n hamsteraar. Ik ben helemaal geen hamsteraar. Misschien denk ik het wel. Allemaal mensen op Facebook die nu meteen gillen dat ze geen persoonlijke informatie willen geven aan restaurants. Prima. Maak je lekker je eigen vreten. Succes met je pak knor boboti, Gerda. Iedereen mag alles van me weten. Ik knor nogal. Lekker oosters, dat wel. Die foute kersttrui had je vorig jaar ook aan. Sorry, Gerda, dat ik niet ieder jaar een nieuwe trui koop die ik één keer per jaar draag. Is ook weer zo'n tweet. Ik koop wel ieder jaar een nieuwe kersttrui. Vorig jaar had ik hem met lampjes en alles. Ik koop überhaupt dit soort truien. Ik heb ook een kersttrui en die draag ik inderdaad één keer per jaar. Toch wel grappig. Als ik ondanks het formaat van mijn stadsbus zonder problemen de op de weg geschilderde kruisen vrij kan laten. Dan kan jij dat ook in je pikantootje, Gerda. Nou, je krijgt mij sowieso niet in het pikantootje. Ik zit in een twingootje, kan ik je vertellen. Ik zie me al. Wel eens tegen een paaltje aangezien. Je kunt toch ook zonder alcohol een leuke avond hebben? Ja, dat is zo, Gerda. Maar vertel me al je hilarische anekdotes over die uit de hand gelopen avonden toen iedereen Rivella Light stond te tanken. Dit gaat niet over mij. Nee. Je kunt zonder alcohol een hele leuke avond. Nee, ik ben een soort vrouwelijke André van Duin wat dat betreft. Zo, dat was het. Zeg dag allemaal. Joep. Arrivederci. Ik herken me er wel in. Sorry. Nou, de meeste kan ik wel om lachen. Het is mijn humor wel, maar het is niet wie ik ben. Ik ben wel een soort gelijke Gerda, maar ieder mens is uniek. Ook iedere Gerda, denk ik.